voort, mijn Esther. Wat brengt u hier op het eiland? Ja, goedemorgen. Ja, vakantie, 2 weken vakantie. We hebben een boot gehuurd en we zijn eigenlijk overgestoken naar Schiermonnikoog. En hier blijven we nu een paar dagen en dan gaan we door naar de volgende Waddeneilanden met een platbodem. Hartstikke leuk. En komen jullie hier vaker op het eiland? Ja, vorig jaar zijn we hier ook geweest, hebben we ook een boot gehuurd. En toen zijn we alleen naar Schiermonnikoog en naar Ameland gegaan. En nu willen we eigenlijk nog iets verder. En vorige keer was het ook 1 week en nu gaan we 2 weken op vakantie met gezin, met z'n viertjes. En wat vinden jullie zo mooi aan het eiland? Ja, ik vind eilanden dat het lekker de zilte lucht en ja, de rust en de ruimte en gezellige mensen. Ja, echt genieten. En nu eerst naar het strand? Ja, we gaan nu even, we liggen hier in de haven en we zijn nu eigenlijk overgestoken, lopen hier naartoe. En willen nu naar het strand en daarna lopen we even door. En dan gaan we via een leuk rondje, via de vuurtoren gaan we weer terug.